Hey, welkom allemaal bij de Curling Club Friesland. Het is een sport in vergetelheid geraakt in Nederland. Kleine 250 mensen doen het. De winter doet een beetje mee op het moment. Hè. Het wordt langzaam wat kouder. Dus ik vind het leuk dat jullie er zijn. En wat mij betreft is het de mooiste sport van de wereld. En daar wil ik jullie vanavond in meenemen. Juist. Natuurtalent. Spel voor je. Zak in, zak in. Zak in. En denk op mijn schouders. Het is gewoon prachtig om te doen. Ja, nee, we zijn druk dwaan om de sport op de kaart te zetten in Friesland. En we willen eigenlijk de rustige club van Nederland worden. Netjes, netjes. Gaat al een stuk verder. Maar ik ben uit het spel. Wat vind je ervan? Moeilijk. Voel me dik chin. Ik had het net verwachten dat dit zelfs aan het begin zou moeilijk wezen zou. Wat uit voor de televisieshow, dan denk je, ach, we gooien er wat in en dat komt er wel in een vak terecht. Maar er is goed oefening voor nodig om het goed te doen. Je helemaal blauw plakken. Ja, dat zit er wel in, want ik ben al een keer wat van. Dus ik heb ze wel op een heup, denk ik. Ja, het is vervelend, dus dat moet je gewoon even Hoe gaat het? Hartstikke best. Het gaat lekker. Best wel. De leraar zegt dat ik het goed doe. Nou ja, wij zitten die ook even te observeren, maar dan lijkt het wel natuurtalent zien. Nou, niet overdrijven, hè? Maar het is leuk werk om te doen. Voor een soort mensen thuis zullen het toch een bizar plaatsje wezen. Ja, dat snap ik. Alleen je moet vooroordelen wel eens wat aan kant zetten. En je moet het dus bezieken, hè. En dat hebben de meeste van die honden. En vaak smaakt het enorm naar meer. Zo weet ik met mij drijf jou, really. Vind je het wel leuk om te doen? Ja, ik vind het wel leuk. Vooral omdat het is verrassend. En het is natuurlijk ook leuk als die beginselen, als die wat onder de knibbels krijgt, dan komt het leuke pas. Ja, natuurlijk. Is het echt iets om op te pakken? Nou, dan moet ik nog even goed over nadenken. Want het vergt best wel veel van het lichaam. Eigenlijk. Op mijn leeftijd. Redelijk toch? En binnen de Friesen er wat goed in? Ik vind dat het tijd wordt voor een curlingrevolutie. Na al dat reetrieden hier, ben we toch de beste van de wereld in. Wordt het tijd voor een nieuwe uitdaging voor Friesland.